Mevrouw Velko, we staan nu bij het Kathuis. Greenpeace is in actie gekomen. Wat is de reden hiervoor? Nou, het is eigenlijk zo dat de Nederlandse overheid met twee maten meet. Je moet natuurlijk niet uitmaken of je op Ameland woont, in Valkenburg woont of op Bonaire woont. De overheid moet jou beschermen tegen klimaatverandering en de gevolgen daarvan. Dat doen ze niet. Nee, op dit moment, kijk maar naar de voorjaarsnota, zien we dat vooral de industrie cadeautjes krijgt, maar dat de overheid niet doet wat nodig is. Namelijk de CO2-uitstoot zo snel mogelijk naar beneden krijgen. En dat is niet alleen best wel asociaal, maar dat is ook nog tegen wet en regelgeving. Dus daarom stappen wij naar de rechtbank. Waren jullie verbaasd na de lek, zeg maar? Enorm. Het is echt verschrikkelijk teleurstellend dat de overheid niet doet wat nodig is. Maar weer het klimaatbeleid naar voren schuift en weer de CO2-daling naar voren schuift. Terwijl de mensen van Bonaire helemaal geen tijd hebben om te wachten. Wat verwachten jullie nu concreet van deze ministerraad? Nou, wij verwachten op dit moment dat er hopelijk men zich achter de oren krabt en nadenkt over de toekomst van onze hele planeet, dus van Bonaire, van Europees Nederland. En dat er eindelijk deugdelijk klimaatbeleid komt om die CO2-uitstoot naar beneden te brengen. Maar ook dat er wordt nagedacht over de mensen van Bonaire die nu al dagelijks te maken hebben met de gevolgen van klimaatverandering. En dat er een goed actieplan komt om hen te beschermen tegen die gevolgen. En als deze actie hun niet helpt om wakker te worden, wat gaat er dan gebeuren? Ja, nou ja, op de banner staat See you in court. En dat is onze boodschap naar de huidige regering. Waar we zeggen dat als jullie niks doen om de mensen van Bonaire te beschermen tegen klimaatverandering en de gevolgen daarvan, dan zullen we elkaar treffen in de rechtbank. Want we hebben geen tijd voor dat getreuzel en doorgeschuif. Dus het is ook geen dreigement. Het is een belofte die wij maken dat we opkomen voor klimaatrechtvaardigheid en voor onze leefbare groene planeet. Dank voor je tijd. Abang para akinanang na Katshuis na Den Haag, akinanang buting ministerraad, na tatop akinanang. Anto dia na kinanta bezig ta deputy ko tocante voorjaarsnota, dus nota di primavera. Anto lo que nos mira ko Alex man pasa ta ko não tinha intenção para largar los na meta na que nós tínhamos para o clima. Então essa que tem risco na para nós isso não também passou já acaba agora que nós estamos sentindo efeito na de cambio de clima na nós isso não. Então nós não para guardar para a trobe não boleh schrijven zijn não mais adiante. Que como você espera de administrato? Nós aqui na ave para com banner, nós temos na inglês e também no parlamento, see you in court of nós guardar por em corte para recordar o ministro não que e acaba, nós tínhamos caso andando em corte junto com 8 habitantes de Bonaire. Então, dessa aqui, nós demandamos também que o Lana Mensagem mais toma sua responsabilidade para proteger de Bonaire e também para reduzir a emissão de gases com efeito de broeikasgas. Dus, essa aqui é o que nós demandamos. Então, nós queremos recordar a que se não seguir posponer o problema, mas não adiante, nós guardamos em corte, então eu ainda não me explica na corte também de como a trobe não está bem estar uit. Se não bem cambio em rumbo que o governo parece de trabalhando, que não vai ter mais ação de parte de Greenpeace? Seguro tem mais ação, para nós seguir para nós seguir recordando de boa responsabilidade. Então, agora nós separar aqui na, então nós falamos que em outubro nós lo para lá em corte. Mas nós primeiro a temporada bem na corte que ainda não tem ação, nós seguimos recordando também que diferente ação sendo aqui não of caminho na tapa não tem escuta nós.